Een 71-jarige man uit Groesbeek is vermist. In de nacht van donderdag op vrijdag is deze man vertrokken met zijn auto. Sindsdien is hij niet meer gezien. De politie roept via sociale media op om naar hem uit te kijken. Het eerste deel van het kenteken is bekend. Dit gaat om 3TLV, Theo Leo Victor. De politie vraagt je om 112 te bellen bij het zien van dit voertuig. GGD Gelderland Zuid roept op en biedt mensen de mogelijkheid om buitenslapers te melden via een digitaal formulier op hun website. Dit is omdat het winter is en buitenslapers risico lopen op bevriezing van lichaamsdelen en onderkoeling. Voor hen zijn er in Nijmegen extra slaapplekken beschikbaar bij de dak- en thuislozenopvang. Zie je een buitenslaper, dan kun je dit anoniem melden via een meldingsformulier van de GGD. De GGD houdt tijdens de koude gedeelte van het jaar een overzicht bij van de buitenslapers. Bij temperaturen onder nul stellen RIBW en Iriszorg extra slaapplekken beschikbaar. De gemeente Druten wil een nieuw bedrijventerrein inrichten. Uit een ambtelijke verkenning is gebleken dat enkele locaties kansrijk zijn of kunnen worden. Voor dit onderzoek had het college eerder al 35.000 euro beschikbaar gesteld. Ondernemers of bedrijven die in Druten willen uitbreiden of starten, kunnen sinds 2 jaar niet meer terecht op het bedrijventerrein van de gemeente. Alle bedrijfsterreinen zitten helemaal vol. Volgens het college heeft Druten de komende 10 jaar behoefte aan ongeveer 5 hectare bedrijfsgrond. Historisch vervoer Millingen, bekend om zijn jaarlijkse oldtimerstreffer, neemt afscheid na 31 jaar. Sinds 1988 heeft een groep vrijwilligers Millingen aan de Rijn met dit evenement op de kaart gezet, waarbij oldtimers en klassieke auto's in het middelpunt stonden. Het evenement groeide uit tot een geliefde bijeenkomst voor autoliefhebbers. De organisatie van het evenement stond de laatste jaren voor steeds grotere uitdagingen die hebben geleid tot de beslissing om geen nieuwe editie meer te organiseren. De organisatie wilde geen concessies doen aan de kwaliteit.